In deel 1 zagen we hoe 54 wenten in de Westreen ingrijpend verbouwd binnen. Neffens bewoners badden dat zonder haar instemming. Thuis wonen neemde het grut onderhoud en gingen ze om het instemmingsrecht heen. Hebben jullie ervoor getekend? Of hebben jullie Nee. helemaal niet? Het is echt duidelijk dat het om een renovatie gaat. Ja, dan is het echt wel heel kwalijk dat de corporatie dit als groot onderhoud neerzet. De wichtigste aanpassing in de wenten wie het installeren van een warmte-weeromwinninstallatie. Dat moest zorgen voor comfort, zoenens en energiebesparing. Maar neffens bewoners krijgt het tegenovergestelde, zei ik bij Bertien en Angelique van den Dungen. Eerst konden wij gewoon op de bank zitten zonder dekentje. Dat was gewoon aangenaam. En tegenwoordig als wij s'avonds op de bank liggen na het eten om televisie te kijken, dan liggen we alle twee onder een dekentje, want anders is het koud, je voelt de trek. En als je dat ding aanzet en je zet de kachel op 20 graden, dan wordt het maar 18,5, als je geluk hebt 19 graden. Dus je verliest sowieso al 1 graad op de temperatuur. Er is gezegd dat als die op automatisch staat, dat hij dan niet 's nachts naar 3 springt. Nou, ik word er 's nachts wakker van, dus wij hebben hem uitgezet. Nou ja, dit is het ding. Hij maakt veel herrie. Hij gaat automatisch in stand 3. En de ruimte is weg. Hij gebruikt heel veel ruimte. De filters zijn duur, die kosten €25 per keer. Het verschil is niet normaal. En hoe lang heeft deze erin gezeten? Breeman is geloof ik in mei geweest. Dit is echt binnen twee maanden. Nog niet eens. RTV NOF leidt de beloftes, een loes fragment en de klachten voor aan hoogleraar energietechnologie David Smulders van de Technische Universiteit in Eindhoven. Zijn oordeel is duidelijk. Ja, kijk, als je dat systeem op volle kracht zet, dan is hij misschien een beetje te groot voor deze woning. Dat is mijn indruk voor zover ik naar die documentatie heb kunnen kijken. Maar dan heb je natuurlijk ook nog problemen met het inregelen. Kennelijk is hij dus ook niet goed ingeregeld, want als hij midden in de nacht ineens naar stand 3 gaat, zou er dus 10 of 11 personen op die slaapkamer moeten liggen. Ook een leuk grapje. Ze hebben ons verteld dat hij in de zomer gaat koelen. Maar dat doet hij dus niet, want hij pakt de warmte van buiten. Dat wordt hierin gecirculeerd, zoals hun zeggen. En dan blaast het weer terug. Dus als de Itodaal erop zelf zegt dat dit apparaat geschikt is voor grote woningen, dan vraag ik me af wat hij in deze woning doet. Want dit zijn toch echt kleine woningen. Dus waarom dat ze in dit soort type nou gekozen hebben voor zo'n zware mechanische ventilatie. Het lijkt mij een beetje schieten met een kanon op een mug, eerlijk gezegd. Mensen worden ziek in huis die dus hier op bezoek komen. Die gaan naar huis en die bellen je dan. En dan hoor je dus dat vrienden, familie ziek zijn de andere dag. Als jij de hele tijd gewoon in de wind gaat staan, dat was vroeger al, hè, dan zei je moeder al van je staat op de tocht. Kijk uit dat je niet verkouden wordt. Ja, dat is hier ook. Er staat nu een apparaat dat te hard blaast. Dus dan sta je op de tocht en dan krijg je een verkoudheid. Dus als je inderdaad op deze manier naar het apparaat kijkt, heb je gewoon nu een tochtgenerator gecreëerd. Om het WTW-systeem goed functioneren te laten binnen dwarren in kwarten en kunnen maar een paar ruiten niepen. Neffens Smulders is dat iets wat hij zelf nooit willen zoeken. De bewoners hier liep was kwalijk keuze. Het is kwam thuis wonen of alles of niks. Als je bepaalde dingen niet pakt, dan werden de andere dingen ook niet gedaan. Dus je hebt eigenlijk geen keuze. Wij hebben ook geen voorlichtingsavonden gehad. Helemaal niet. Je krijgt op een gegeven moment, hebben wij een brief gehad, dat ze dus langskwamen. En op een gegeven moment komen de klachten bij de woningbouw. En dan krijg je dus eind maart een leuk briefje van hun. Dat ja, als je er bezwaar tegen hebt, dat je dat al voor eind februari kon indienen. Nou, die ruimte hadden wij niet, want het zat er al in. De gaten zaten er al in en de halve buizen zaten er al in. Dus wonen jouwt daar dat het nieuwe warmte-weeromwinsysteem wennen is. Neffens de corporatie is het alsof hij in een moderne auto stapt. De snelheid bleef hetzelfde, maar het sturen en schakelen viel compleet oors. Het systeem is bedoeld om de huizen energiezuiniger te maken en vreeg het om goede uitles, zo zeggen ze. Hoogleraar Smulders had zo zijn eigen mening.
Ja, ik noem dat een beetje klimaatfetiïsme. We moeten nou natuurlijk gewoon zoveel mogelijk isoleren. Terwijl uiteindelijk is de bedoeling van een woning, zou ik toch zeggen, dat de bewoner daar comfortabel kan wonen. En de bedoeling van isoleren is natuurlijk niet dat je zo min mogelijk energie gebruikt. In deel 3 een persoonlijk verhaal. Monica de Boers, die maandenlang van een strijd om erkenning. Wat docht dat mij die als bewenner? En is er nou eindelijk zo'n oplossing? Kom op, zij hebben dat gedaan. Die renovatie is via thuiswonen gegaan. In alle vertrouwen heb ik mijn sleutel afgegeven. Ben ik 3 maanden niet in mijn woning geweest. En ik kom terug en allemaal schade in mijn woning.